In deze aflevering ga ik je laten zien hoe je een plafondplint supersnel kunt bijwerken, afkitten en netjes kunt schilderen zoals een vakschilder dat doet. Dus wil je deze techniek ook leren? Blijf dan zeker kijken. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Deze aflevering wordt mede mogelijk gemaakt door Wijzenol. Wijzenol, voor het beste schilderwerk. Hoi en welkom bij Schildersbedrijf Edens. Mijn naam is John Edens en via mijn kanaal ontvang jij hele leuke schildertips zodat jij als doe-het-zelver het zelf kan schilderen. Dus ben je nog geen abonnee en wil je geen fouten maken in jouw schilderwerk, zorg dat je even hieronder abonneert op mijn kanaal en druk even op dat belletje zodat je geen schildertip hoeft te missen. De plafondplint is op veel plekken kapot of heeft veel van dit soort beschadigingen. Ik laat je vandaag een plafondplint zien, maar deze werkzaamheden kun je ook toepassen op een vloerplint of een kozijn. Ik heb eerst de hele boel schoongemaakt, maar nog niet geschuurd. Met een polyester plamuur ga ik het eerst repareren. Bij de eerste keer breng ik geen dikke laag aan, maar een normale dunne laag. Nadat deze droog is, dat is vaak binnen 10 minuten, breng ik een tweede laag aan. Ik doe vaak eerst alle plinten en kozijnen 1 keer en zodra ik klaar ben, is datgene waar ik als eerste ben begonnen inmiddels al wel droog en kan ik gelijk de tweede laag aanbrengen. Je hoeft de eerste laag nog niet te schuren. De tweede laag kan je iets voller aanbrengen en daarmee zul je zien dat die goed blijft staan. Let wel op, ga geen polyester plamuur buiten gebruiken of op plekken die een grote rek hebben binnen, zoals deze aansluiting van een kozijn. Dit zal snel breken en daardoor kun je beter een epoxy toepassen van Renovate. Je vindt in de beschrijving een linkje welk product ik gebruik en waar je dit kunt kopen. Zoals je ziet heb ik zoveel mogelijk eruit gehaald zodat de plint straks er weer als nieuw uit gaat zien. Na droging kun je de plamuur en plinten gaan afschuren. Dit doe ik met P150 of anders kun je P120 gebruiken, maar liever niet te grof. Nou, ik heb hier de plafondplint al helemaal netjes bijgewerkt en geschuurd. En we gaan deze naden nu afkitten, zowel hier langs als hier langs. Ik doe de kitapparaat niet te veel rechtop, ook niet te plat, maar echt in de hoek van 45 graden. Dan krijg je die gewoon er mooi dicht in. En niet te hard drukken, langzaam. En dan even met je vinger erlangs. Ik gebruik de Acryrub CF2 van Soudal. Wanneer je deze gaat kopen, let dan wel op dat die CF2 op de koker staat. Er is namelijk ook een variant zonder die CF2. De CF2 staat voor Color Fixed en dat betekent dat je geen verkleuring gaat krijgen op de kitnaden als je later er met verf op gaat schilderen. De Acryrub CF2 kun je gebruiken bij watergedragen verf of terpentineverf. Daar staat die 2 voor. Het is een stevige acrylaatkit die na droging redelijk tij wordt, in tegenstelling met sommige andere die te zacht blijven. Heb jij de Acryrub CF2 al eens gebruikt? Laat het mij weten in een reactie.
Ik wil het schilderwerk goed gronden omdat ik overga van terpentineverf naar watergedragen verf. Daarom maak ik gebruik van de Wijzernol Aqua Hechtprimer. Je kunt zelf kiezen of je het 1 of 2 keer wilt gronden. Bij watergedragen verf heb je 1 vuistregel. Probeer echt rekening te houden dat je zo fijn mogelijk schuurt. Wanneer je toch wat grover moet schuren, breng dan voldoende laagdikte aan met je grondverf. De plint hierboven is dus nu klaar om afgelakt te worden en dat ga ik even doen met de Aqua Hoogglans van Wijzernol. Je hoeft het niet per se met hoogglans te doen, je kan ook zijdeglans gebruiken. Het is alleen een smaakverschil, dus er is niet een bepaald advies van je moet hoogglans gebruiken. Misschien dat hoogglans wat beter te reinigen is, maar uiteindelijk is het gewoon een smaakverschil wat jij mooi vindt. Maar ik ga hem even in de hoogglans aflakken. En dat ga ik doen met een spakmes, alleen pak ik nu eentje die wat kleiner is, zodat je de druk wat meer er tegenaan kan houden. En omdat ik mijn muur en het plafond al iets door de hoek heen heb gedaan, kan ik met deze strakker tegenaan houden en dan schilderen. Dus ik ga je dat laten zien hoe je dat voor elkaar krijgt zonder af te plakken. Nu ga je het voordeel eruit halen van een goede acrylaatkit. Je kunt namelijk de spakmes goed in de hoek drukken zonder dat je de kit kapot maakt. Normaal gesproken geef ik de voorkeur aan om toch af te plakken, maar omdat dit zoveel randjes zijn, gaat dit veel sneller als je het goed uitvoert. Omdat je een watergedragen verf gebruikt, kun je het niet zomaar met elke kwast schilderen. Ik gebruik hiervoor de Purple kwast van Goudhaantje om streeploos te kunnen schilderen. De haren van deze kwast hebben een hele dunne kern, waardoor de kwast heel zacht blijft. De meeste andere kwasten, zoals de gele van Goudhaantje, zullen toch meer strepen geven en dat is zonde van je werk. Alle getoonde verf en materialen kun je rechtstreeks bij mij inkopen als je wat nodig hebt voor je klus. Bekijk in de beschrijving hoe je dit kunt doen. Op deze manier sponsor je mijn kanaal, zodat ik steeds nieuwe filmpjes kan blijven maken voor jou. Als je kijkt naar deze plinten, dan zie je dat ze erg kapot zijn en onder de troep zitten. En ook deze plinten kun je heel mooi krijgen. Gebruik de tips die je vandaag hebt geleerd in combinatie met de tips die je hier in het midden van het scherm ziet verschijnen. En je zult zien dat jouw plinten heel mooi kunnen worden. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal, zodat jij geen fouten hoeft te maken tijdens het klussen. En gun mij zoveel mogelijk blauwe duimpjes en ik zie je in het filmpje hiernaast. Adios!